Ja, ik like dit. Leuk, leuk. Ja, ja, dan deel ik dit. Stuur me een hartje. Liken nou, kom maar eens liken nou. Ja, en af op de foto samen. Even een foto. Ja, af op de foto. Nog, ja, leuk. Is het leuk? Leg de telefoon aan de kant. Leg de telefoon aan de kant. De zon is in onze dansen, het mensen is veel in de zon. Als de boom wat gevuld op de chansen, dan kom je ons met hen opvallen. Met die engeltjes springen en horen met die zingen, weer trappen afgemot. Weer trappen afgemot, de klinken zo de schot. Stuur me een hartje. Druk eens maar. Like het filmpje.